Hoi hoi, leuk dat je allemaal weer kijkt naar een nieuwe video. Mijn naam is Julian en het is echt een super koude winterzaterdag. Perfecte dag dus om een rondje door de regio Zuid-Holland-Noord te gaan maken. Let's go! Echt de tiende keer dat ik dit stukje ga opnemen of zo. Dan lopen hier allemaal mensen rond. Dan word ik de lastig gevallen. Kan ik niet fatsoenlijk filmen. En ik kom niet uit mijn woorden steeds. Prima, ik vertel het wel als we in Schiphol zijn. Veel kijkplezier. Nou, Amsterdam-Zuid, ik heb me echt totaal verkeken vandaag op de tijd dat ik aankwam op Schiphol Airport. Ik heb in plaats van 20 minuten heb ik maar 5 minuten, dus ik doe het even in de trein. De regio Zuid-Holland-Noord is het gebied waar Arriva rijdt. Dat omvat de Duinenbollenstreek en het Groene Hart. Dus het gebied vanaf zeg maar Noordwijk tot aan de rivier de Lek bij Schoonhoven. Het mooiste is nog, er is geen dagkaart in dat gebied, dus we gaan vandaag alles op saldo doen. Schiphol Airport. Over 2 minuten perron B2 lijn 361 richting Noordwijk. Dat wordt dus de eerste bus en die gaan wij nemen tot aan Lisse. Dit is nou een echte Q-line. Er zit een comfortabele hoge vloersbus op. We gaan over de snelweg heen. Er zit een USB-poort in en wifi. Later in deze video ga ik jullie laten zien dat het ook anders kan bij Arriva. Aangekomen te Lisse Centrum. Hier stappen wij over op streeklijn 50 naar Leiden Centraal. De bus is 5 minuten te laat. Het was een heuse Leidensweg met een bus die steeds aan het piepen was, maar nu aangekomen in Leiden. Nou, de rest van de video loop ik mank, want ik ging net vol door mijn enkel. Ze noemen dit croissants, maar het is een vierkant en kijk, ik heb een kraai gelokt. Godverdomme tyfusbeesten, laat maar eens met rust. Hier in Leiden op de stadsdienst rijden hele brute elektrische Volvo-bussen zonder spiegels. We zijn hier niet om een elektrische Volvo te doen, maar namelijk een Volvo met een dieselbus. We gaan zo dadelijk met lijn 400 naar Zoetermeer. Met de comfortabele Airnet-bus aangekomen op Zoetermeer Centrum West. De chauffeur heeft onderweg 2 palen omvergereden. Chapeau. Hier zit er een gat in het Arriva-netwerk en moeten wij met een EBS-bus naar station Lansingerland Zoetermeer. Aangekomen op Lansingerland Zoetermeer. Lansingerland Zoetermeer is een OV-knooppunt gelegen aan de A12 midden tussen de weilanden. We gaan straks met Q-liner 383 naar Rotterdam-Nessenlanden. Nou, je weet het van mijn ritje met de 361 naar Lisse, dat een hele comfortabele hoge vloersbus hoort te zijn, die over de snelweg voornamelijk gaat. Jullie geloven het vast niet als ik zeg dat er zometeen een buurtbus op komt dagen. Papa, geef me een pak slaag met je windmolen. Het is hier koud en het waait hier ontzettend nat. Kom maar op met die buurtbus, Q-liner. Er gebeuren vreemde dingen hier. Nou, mooie Q-liner. Nog 2 mensen erbij en dat ding zit vol. Op naar Rotterdam met Nessenlanden. Mooie Q-liner. Zo, met deze mooie Q-liner aangekomen in Rotterdam, Nessenlanden. Nu gaan we weer een stukje vals spelen. En dit keer niet met een bus van een andere vervoerder, maar zelfs met een metro. Op naar Rotterdam, Alexander.
aangekomen op Rotterdam-Alexander. Vanaf hier gaan we verder met lijn 190 naar Gouda. Wat hebben die beesten toch met mij? Aangekomen in Gouda en het eerste wat mij opvalt hier is dat het hele busstation is verbouwd. Ik had al van heel veel mensen gehoord dat ze het nieuwe busstation van Gouda heel erg lelijk vonden, maar ik vind het helemaal geen lelijk busstation. Ik vind het wel modern ogen, maar ja, modern kan ook heel mooi zijn. We gaan zo meteen beginnen aan de laatste Zuid-Holland Noordbus. Dat is lijn 497 naar Schoonhoven. Aangekomen in Schoonhoven. Hier in Schoonhoven zit ons Zuid-Holland Noord busavontuur erop, maar het gehele busavontuur nog niet. Af hier gaan we namelijk met buurtbuslijn 505 naar IJsselstein, maar in tegenstelling tot de Q-liner van eerder van vandaag zit hier wel een grote bus op. Kijk, wat een joekel. Kijk, als nou dit op die Q-liner zat. En met deze buurtbus gaan we naar IJsselstein. Zo, met de buurtbus aangekomen op IJsselstein binnen en ik ga weer op mijn bek. 2,95 naar Utrecht met zagrijnige sjoof. Utrecht Centraal. Eten gehaald bij de 5K, is echt al een half jaar niet meer geweest of zo. Ja, ik ben echt, ja, een half jaar geleden was dit. Oh, wat ziet dit er goed uit, tering ouwe. Ah, godverdomme, dit is gewoon een orgasme in je mond. Ik kom klaar! Oh, de Five Guys, dat was moeilijk goed. Ik had het al een half jaar niet meer gehad. Ja, fucking lekker dit. Nu ga ik weer richting huis. Zo, weer terug in Woerden. Dan is deze dag voorbij. Fok, nee, het is zaterdag. Eerst bier halen. Bier. Iedereen vraagt wat mijn favoriete bier is. Nou dit. Nou Mr. Polska, kom op. Dat is je 50, geen 20. Klaar! Nou, als je een keer een dagje de hoofdprijs wilt betalen voor een rondje bussen. Nou, Zuid-Holland Noord is dan je ding. Lekker met een Q-liner. Buurtbus. Vond je het een leuke video? Dankjewel voor het kijken. Laat een blauw duimpje achter. Abonneer op mijn kanaal hier beneden. Tot de volgende keer. Later. En addict.